Ik ben Katja Neva en ik ben al 18 jaar management assistant hier bij SKF in Tongeren. Wij doen distributie en opslag van kogellagers, aanverwante producten en we werken ook voor derden. Ik ben nu genomineerd. Ik vond het eigenlijk wel heel verrassend, spannend ook, want ik wist niet dat ik ingeschreven was. Dus het is wel fijn, dat is toch een teken van appreciatie. Ik doe het agendabeheer van onze algemeen directeur. Ik notuleer de vergaderingen, boek de reizen voor de managers. Ik organiseer ook bezoeken. We horen en we zien heel veel vertrouwelijke dingen ook. We weten alles vrij snel wat er heilt en zeilt in het bedrijf. En het is natuurlijk belangrijk dat we dat confidentieel behandelen. Het is geen vast stramien. Het is elke dag wel iets anders. Er komen nog altijd ad hoc dingen erbij. We denken eigenlijk een beetje mee met onze manager, of dat proberen we toch te doen. Ik ben denk ik ook wel heel loyaal. Ik ben hier al lang, ik ben ermee opgegroeid. Het is uitgebouwd van klein naar groot en we zijn meegegroeid. Als management assistant is zij niet zomaar mijn secretaresse, maar is zij een verlengstuk van het managementteam. Dus zij wordt ook in alle managementmeetings betrokken en is zij ook een actief lid. Ook al is zij niet deel van het kader, maakt zij een wezenlijk onlosmakelijk deel uit van onze werking, onze dynamiek in onze organisatie. Dat vind ik heel belangrijk. Perfect. En vrijdag heb ik vrij. Ja, ik ook. De job is heel erg geëvolueerd, vind ik persoonlijk. Vroeger was het meer uitvoerend werk, vooral administratief gericht, klasseren, al die dingen wat stereotyp bij een secretaresse vernoemd worden. Vroeger was het meer echt de secretaresse. Nu denken we mee. Er is toch wel een evolutie gebeurd. Nee, ik knip dat al maar. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.